Hier op het Jereveen komen de meesten van het waterschip nog wel het een en ander zien. De dik luidt er net hinnen, zat het mat. Als ik aanrieden kom bij deze kaart, dan ben ik vat al mijn gedachten naar de gasmat. Die is hier net optimaal. Dan zie je ook voor de mollebulten. Daar maak je een aantekening van. En wat je ook luidt, het plaatselijke begint, dat je de startsteen luidt aan de boetekant. Dus ik zie ook als dat verzakken is of fut is en dan moet dat ook aanpakt worden. Dat ben bij deze kaarten de elementen waar ik echt op let hier. Alle mankementen worden heel secuur vastlijnen, maar een nieuw landelijk systeem. En dat maakt het wel verschil. Wij kunnen via de digitale app volle meer informatie kwijt, volle gedetailleerder. Zien we waarom gaan we met kaarten in het veld en dan maken we een aantekening op een kaart. En dan kunnen we achter de computer op kantoor nog de boel weer verwerken gaan om het digitaal te maken. In je voordeel is dat nou elk op dezelfde wijze werkt en dezelfde normen broekt. Wanneer is het goed, wanneer is het matig, wanneer is het slecht. En dat broeken de bollui, de grenzers, maar ook de Limburgers broeken dat op dezelfde wijze om de regionale keringen te keuren. Het smiet in het veld eerst wel wat extra werk op, maar gelukkig ben er genoeg plakken dat je satroor in de kinnen. We zijn nu achter Vegelingsoord en daar staan we op elkaar. Die wordt bewerken door een boer. En dan kun je ook vooruit zien dat de gasmat volle beter is dan daar we correct werden.